Hoi! Goedemorgen. Of middag. Of avond. Ja, zoiets. Welkom bij update nummer 35. Alweer. Ja, alweer. Het is al even geleden wel. Want ja. Nummer 34 was ongeveer, volgens mij, 4 weken geleden nu. Ja, je bent ondertussen naar Blackpool geweest. Ja, dat was ook even tussendoor, dus daarom konden we ook geen opnemen. Nou, voor de mensen die er nog niet zijn geweest, nou, het is wel een aanrader hoor. Je krijgt echt een toverdosis daar. En je krijgt echt een, het is echt veel. Ja. Ik vind het wel gaaf. Ja, we zitten natuurlijk de hele dag al in het goochelen, dus het is voor ons niet uitzonderlijk om het goochelen bezig te zijn. Mm-hmm. Maar ik kan me indenken als je dat als hobby hebt, zeg maar, en daar voor het eerst heen gaat, dat echt de ogen uit je kop komen. Overweldigend. Ja, dat is echt overweldigend. Als je wil, de hele dag kun je lezingen volgen. Je hebt de close-up gala's heb je. Je hebt elke avond, zijn 3 avonden, ook een toneelgala. Er zijn 3 shows van bijna 3 uur ook per avond. Dus dat is toch wel echt wel fors. Ja, en het is gewoon heel betaalbaar. Ook de vlucht en daar de bed and breakfast en zo. Hoe kost de entree dan? Entree was €150, als ik me niet vergis. Voor 3 dagen? Voor 3 dagen, ja. Oké. Dus, dat vind ik niet heel veel. Kijk, een bed and breakfast ongeveer zit je rond de €25-30 per nacht. Dat is ook niet veel. Ik dacht dat het veel duurder. Ik dacht dat €600 entree was. Nee joh, nee. En een vlucht. Kijk, we hadden iemand die had het heel goedkoop geregeld. En we vlogen op een dag eerder, omdat we eerst even Blackpool even wilden verkennen, omdat ik ook nog niet was geweest. En we betaalden iets van €40 voor de vlucht op en neer. Dus ik bedoel, maak je eigen rekensom. Dat is niet duur, zeg maar. Nee. Zeker als je kijkt wat je daar krijgt. Maar vergeet het niet, er waren zo'n 3800 goochelaars. Dus dat is ook wel heel veel. Dus omdat er heel veel mensen komen, kunnen ze natuurlijk de prijs laag maken. Mm-hmm. Want er komt een punt waar je alle artiesten betaald heb, zeg maar. Dan is het gewoon, dan ben je uit de kosten en dan hoef je niet meer goochelaars te hebben om het geld bij elkaar te krijgen. Dan is het gewoon, laten we het even pure wens noemen, denk ik. Ja, ja toch? Ja, nee, het is jammer dat het in Nederland gewoon niet meer zo is. Dat ligt natuurlijk ook voornamelijk aan de mensen die niet meer heel snel naar een congres komen. Mm-hmm. Hoe minder mensen naar een congres komen, hoe duurder het gaat worden. En hoe duurder het gaat worden, hoe minder mensen naar het congres komen. Dus het is een beetje eindeloze cirkel, zeg maar. En dat maakt het wel lastig. Dus dit jaar overigens geen congres van de NMU. Voor de mensen die dat nog niet weten. Volgend jaar gaat er wel in plaatsvinden. De wedstrijden. Dus de kindergoochelen. Juniorenkampioenschappen. Dat gaan wel, als het goed is, allemaal door op aparte datums. Nou, meer informatie erover kun je vinden op www.denmu.nl. Dus in Nederlands Magische Unie. NMU.nl. Daar vind je eigenlijk. Ja, ik zal even hieronder een beeld zetten. Okay. Daar zie je ook nog alle info wat dat betreft. En dan kun je ook andere dingen vinden, ook een agenda vinden. Dus dat is ook wel handig, misschien om te weten. Ja. Ja, ik heb hier iets liggen. Dat, is het niet, nieuwe Blackpool of hadden we het Nee, al? Dat hadden we al heel lang. En het grappige is, we verkopen al een aantal jaren. Ja. Als ik het in de winkel laat zien, dan zeggen mensen, wat? Dat is wel heel gaaf. Mm-hmm. Als ik het meeneem naar een beurs, een heel aantal ergens. En ik vertoon het, verkoop ik het eigenlijk altijd allemaal. Dus dat betekent dat het een heel leuk ding is, maar we hebben eigenlijk nooit daar aandacht aan besteed. En het komt omdat we voornamelijk toch wel nieuwe dingen mee zou pakken, met wat oudere dingen gemengd. Mm-hmm. Maar je moet er net aan denken even, want hoe vaak is het in de winkel dat mensen zeggen, goh, die moet je een keer een update laten zien. Dan zeggen ze, oh ja. En vervolgens, Elke week iets nieuws uit, dus iets van vandaag nieuws is over 4 weken al. Volgende week al oud bijna, toch? Als je ziet wat hier binnenkomt nu, dus 5, 6 nieuwe dingen per week momenteel. Nou ja, dus dan zijn er 25 per maand, dan zijn er 300 per jaar. Succes. Ja. Ja, toch? Ja, nee, ja, zo is het. Bijna elke dag. Heb ik het. Dit is een beetje het idee. Je hebt een munt. Ik zal even onder deze doek leggen. Kun je het een beetje duidelijk zien. Ik zal even onderaan zo. Ja. Kun je duidelijk zien. Ik heb hier een speelkaart. Die leg ik even hier neer. Nou, die munt. Die munt kun je pakken namelijk. Dan kun je namelijk onder het doek uitschuiven. Dan zie je dat die munt langzaam verdwijnt. En die komt dan terecht. Kijk, je wordt eigenlijk zien op de camera. Ja. Komt dan terecht onder de kaart. Zie je? Oké, die zag ik echt niet uitkomen. Dat zou ik dan kunnen wachten. Ja? De munt leg ik hieronder zo, onder de doek. Mm-hmm. De kaart, die leggen we duidelijk over de munt heen, zo. Ja, die munt hier, die pakken we. Die schuiven wij langzaam, totdat die helemaal verdwijnt. En ook die munt komt onder de kaart. Dan hebben we hier dus 2 munten liggen. Oké, nog een keer. De munt gaat onder de doek. Ik zal het even duidelijk doen, zodat het netjes ligt ook. Deze keer gaat het iets anders. Je pakt namelijk de munt door de doek heen vast, zo. En dan trek je hem eigenlijk min of meer door de doek heen. Want die doek is echt wel gewoon dicht. Ja, ik zie het, ja. Dat had ik in de gaten. Nou, we hebben dus 3 munten al hier. Nou, wat ook kan,
is dat je die munt zeg maar hier neerlegt, zo. Ongeveer hier, zo. Leg hem mooi neer, zo. Even kijken, de kaart leggen we in ieder geval hier neer, zo op deze manier. Dan pakken we deze munt. Ja, en die munt gaat visueel, ik hoop dat de camera goed te zien is, want dat is even gokken. En weg is de munt, zie. En die komt dan terecht hier. Nou, dan heb je 1, 2, 3, 4 munten. Stel, je neemt er 1 munt van. En je legt die hier onder neer, onder dat doekje. Dan kun je nog, die andere munt kunnen weg. Kun je er nog iets mooiers mee? Want dit is natuurlijk leuk. Ja, maar ik persoonlijk mooi, vind ik is een grote munt nog, nog mooier. Nou, dit is de Visible Chinese Coin Mystery System. Een hele mond vol. En dat ja, is een van Tango Magic. Heel cool. Ja, het is heel cool. Moeilijk? Nee. Het is niet moeilijk. Het is niet moeilijk. Overigens, die laatste productie is een... ja, het staat op de DVD die erbij zit. Daar vertellen ze ook over. Hoeft niet. Deze munten hadden we tot vorige week in de verkoop. Laat nou net zijn dat deze munten niet meer gemaakt worden. In deze, toevallig in deze afmeting. Maar je kunt elke willekeurige grote munt gebruiken. Als je zegt, pak een halve dollar, een morgen dollar. Of je vindt ergens anders een grote munt, een Chinese munt in een of andere Chinese winkel. Kan allemaal. Kun je daarvoor gebruiken. Moet je wel even een kleine aanpassing maken. Maar als je hem koopt, dan is dat heel duidelijk. Je krijgt het volledig compleet. De doek, de munten, de DVD. Belangrijk is even dat je een mooie matje hebt. De kleur zwart. Dat is wel mooi voor de onder ook. Qua contrast ook heb je echt nodig. Dus daarom hebben we die even op de rode matten gelegd. Dus dat heb je er wel bij nodig. Deze doek kan ook weg. Dus je krijgt het helemaal compleet. Het Chinese Visible Coin Mystery System kost €75. Nice. Dan leggen we eventjes op de zij. Misschien hebben jullie deze goochelstok al gezien al, hè? Die hebben we ook op de website staan. Bij nieuwe artikelen. Ja. 12,50. Daar kun je heel goed mee goochelen. Zeg. Ik heb een aantal kaarten verzameld. Allemaal klaver? Het zijn alleen maar klaver, ja. Klaver vind ik eigenlijk de mooiste kaarten. Mm-hmm. Alle 13. Je mag één van die kaarten mag je opnoemen als je wil. Opnoemen. 7. De 7. De 7. Nou, dan mag je. Ik weet niet of je ooit een handkus geeft. Nou ja, het kan, ja. Nou, kijk, want die 7, daar mag je dan een handkus op geven als je wil. Zo? Ja, heel goed. Dame was leuker geweest, maar die hebben we even niet hier. Want wat gebeurt er dan? Kijk, daar komt daar een kus op te staan. Niet dat ik lippenstift draag of zo, maar. En al die andere kaarten, daar zit verder. Geen kus op. Oh. En die zitten nu is die kaart verpest, zeg maar. Kun je niet meer gebruiken? Nee, want als je hem zo hier overheen wrijft. Kijk, dan kun je die kus ook weer gewoon aan de achterkant weer weghalen. Nou, dat is helemaal mooi. Nou, het leuke is, omdat ik hem toch zo wel mooi vind, komt hij gewoon zo ook weer terug te staan. Ja, gaaf. Kiss Trick. Ja, Lip Power. Lip Power is de officiële naam. Ja. Astor Magic. Ja, super easy en super visueel. Ja. Nou, paar keer hier voorgedaan in de winkel. Nou, mensen, stunt. Echt waar, serieus. Het is een hele oude truc. Hank Morehouse heeft dit bedacht. Mm-hmm. En het was volgens mij in een van de eerste jaren dat ik de winkel had. Toen kwam ik Hank Morehouse tegen op een congres. Toen liet hij mij dat zien. Toen dacht ik echt, nou, die moet ik hebben. Ik heb dus een hele voorraad opgekocht. Eentje in mijn eigen koffer gestopt. Dat wil zeggen, als ik zelf optreed, neem ik die spullen mee. En die doe ik altijd, ja, dames. En dat is altijd een hit. Dat is gewoon echt goed. En toen waren ze niet van Bicycle, nu is het ook nog echt Bicycle. En het is zeer goed gemaakt. Dan denk je, ja, wat maakt dat het goed gemaakt is? Het is heel goed gemaakt. Ja. De techniek die erin zit, is misschien bekend. Maar het is zo goed dat je niet bang hoeft te zijn er ook maar iets misgaat. Nee. We gaan hier verder niet uitleggen wat we daarmee bedoelen. Nou, je krijgt hierbij ook een papieren instructie in het Engels. Maar het is echt heel simpel. Ja. Lijst zichzelf. Ja. En de set kan verschillen. Je kan zijn dat je een set harten krijgt of ruiten, klaver of schoppen. Dat is per set verschillend. Okay. Stel je niet denkt, ik heb geen klaver gekregen. Dat kan. Het is per set verschillend. Ja, easy to do. Dus. Ja. Dus en de prijs? €24,50. Nou, een goede truc. Ook niet te veel, dacht ik zo. Nee. Toch? Nee, nee. Oké. Okay. Nou ja, toch met kaarten bezig. Dan heb ik hier een soort van
mentaal experiment. Ik leg het even zo neer. Oké, okay, momentje, momentje. Je moet okay. Even de kusjes bij doen. Doe maar rustig, doe maar rustig. Oh, en als René in alle snelheid vergeten twee papiertjes te pakken. Oké. Okay. Dat is niet heel slim. Dus ik ga het René heel snel alsnog pakken. Ja. Dan zwaai ik ondertussen gewoon even met de goochelstok over je vinger heen. De wand twirl. Krijg je mijn nieuwe dingen? Kijk. Oké, okay, ik ga even opschrijven. Wacht even hoor. Ja. Zo, het is een post-it. Het hoeft geen post-it te zijn, maar ik heb ook niks anders bij de hand. Ja. Ja, doe het zo. Alright. Mark, ik heb hier een kaartje. Ja. 26 verschillende symbolen. Het staat erop. Testing symbols 1 tot 26. Het zijn symbolen die meest gebruikt worden om allerlei gedachte-experimenten uit te voeren. Hier heb je er nog 26. Mij is opgevallen. Staat niet op de DVD. Daar zitten figuren dubbel in. Yin-yang zit hier ook in. Dat is misschien om mensen te beïnvloeden. Dus als je slim bent, pak je niet yin-yang, want die pakt ook iedereen. Ofwel. Ja, nou. Ofwel. Snap je wat ik bedoel? Nou. Maar je kiest zelf een figuur, één van deze figuren aan allebei de kanten, wat jij zelf wil. Eén van de figuren? Eén van de figuren. En als je één van de figuren hebt, teken die gewoon hier op de buitenkant. Van dit briefje teken jij gewoon jouw figuur. Oké. Okay. Dan mag je ook gewoon mag zien? Je gewoon, ja, ik mag het gewoon zien. Wat jij niet in de gaten hebt, is... Oké, okay. Wat jij niet in de gaten hebt, is dat ik je onbewust beïnvloed heb. Dat heb je niet in de gaten, maar ik heb hier verteld over die yin-yang. Maar ondertussen stuur ik jou ook een figuur door. En het, ik moet zeggen, griezelig goed. Griezelig goed. Ben je wat dat betreft niet snel beïnvloed hoor. Nee, let op. Ik geef jou deze ook. En ik vraag jou... Ik stuur je nu een kaart door. En ik vraag jou... Om te vragen... Heb jij een kaart ontvangen? Heb je een idee van een kaart? Ja. Is dat een rode of een zwarte kaart? Een rode. Oké, okay, dat is niet slecht. Oké, okay, en heb je een ruiter of een harte? Een harte. Oké, okay, hoog of laag? Laag dan. Ja, het zit er net tussen. Ja, oké, daar begin je zorgen te maken. Maar laag, welke kaart heb jij gedachten? De harte 6. Schrijf op harte 6. Je zult zien dat het mogelijk is dus om dingen door te sturen. Harte 6. Je had hier een harte 6, ik weet niet of het kamer duidelijk te zien is. Harte 6 had jij hier en je had hier een kaarsje. Ja. Het kaartspel is hier ook de hele tijd al, toch? Dat okay. Klopt. Dan gaan we even openmaken, want achterop dit kaartspel staan namelijk allemaal symbolen getekend. Alle symbolen die op het kaartje staan, zitten hier allemaal ook in. Oh, hier heb je bijvoorbeeld zo'n kaarsje, zie je? Zie je het kaarsje? Ja, ik zie het kaarsje. De kaarten zijn ook echt allemaal verschillend, niet dat je denkt, ja hallo, het is allemaal dezelfde kaart. Hier hebben we bijvoorbeeld harte 6 opgenomen, kijk even of we harte 6 ook tegenkomen. Ik zie hem al komen hier, harte 6, zie je? Ja. Oké. Okay. Jij hebt zelf gekozen voor het vlammetje. Zie je hier, het vlammetje. Ja, ja. Jij hebt zelf gekozen voor een harte 6. Maar ik zei jou dat ik jou zou proberen te beïnvloeden. Dus wat nou? Wat nou? Ik heb geen idee welke kaart het is hoor. Ruitenvrouw. Ja? Mm-hmm. Wat nou als ik van tevoren wist... Ruitenvrouw. Zie? Dat jij de ruitenvrouw zou kiezen. Wat nou als ik een kaart naar je toe zou sturen, in dit geval harte 6, want die harte 6 was mijn voorspelling dat er achterop een soort van dollarteken zou staan. Ja. Dat staat ook op, zie je. Deze heb je ook nog niet gezien, die is voor mij binnengekomen. Nee, nee, inderdaad. Ik vind het, het is een bekend concept, ja. Laat ik het zo zeggen, maar een ander jasje. En, ik vind het is, en het mooiste van dit alles, ja, behalve dat het truc ook heel goed is, is dit. Klaar. Reset. Lekker. Dus dat is... Ja. Ja. En is het moeilijk? Nee. Is het veel werk? Ja, want je moet al die figuren even achter op je spel tekenen. Nee, maar dat valt mee. Dus een 20 minuutjes werk heb je alle figuren. Als je het netjes wilt tekenen achter op het kaartspel. That's vet. It. Je krijgt het compleet. Het heet Thought Wave Extreme van Elke Zaam. Kost 47,50. Ja, je krijgt alles wat je nodig hebt. Behalve een eigen marker moet je even hebben om die, al die dingetjes op te tekenen op je kaarten. En je bent klaar. Ja, ik vind het een gaaf ding. Ik vind het ook een gaaf ding. Ja, en dat zien we ook al. Want het ding is al, staat al een kleine week op de website. En er zijn er ook een heleboel weg. Voordat we dit filmpje
hadden gemaakt, zeg maar. Dus ik blijf wel gewoon binnenkomen, maar het kan zijn dat het, dat het even opraken tussendoor. Okay. Maar Thought Wave, ja, ik vind het een leuk ding, zeer, zeer praktisch. Doet mij denken aan Trilogy, als je... Met ja, nee, in die getallen, ja, ja. Ja, ja, maar ik vind de getallen minder leuk. Nou, ja, getallen is een lang verhaal, hè. Is super sterk, moeten we eigenlijk volgende keer laten zien. Super sterk, maar het is een heel lang verhaal. Ja, ik vind dit leuk bedacht. Ja. Absoluut. De Thought Wave. Nou, omdat we toch op de gedachte wave zitten. Oh, ja. Wil ik een experimentje gaan doen. Zijn we de kogelstok wegleggen? Ja. Oké, okay, een experimentje. Ja. Ik heb een envelopje meegenomen voor je. Mm-hmm. Met een kaartje erin. Je mag op dit kaartje mag je een klein tekeningetje gaan maken. Een tekeningetje, iets wat iets voor jou betekent. Oké. Okay. Dus, en laat mij niet zien overigens. Dan kan ik tekenen. En als je dan klaar bent, dan draai je het kaartje om. En dan, ik heb wel een idee. Ik weet niet of ik het goed kan tekenen, maar even kijken. Ik zou dan zoiets. Ja, ik heb hem klaar, ik heb hem gedraaid ook. Oké. Okay. Ja, dan mag je hand nog bovenop leggen of wacht, dit ook nog boven. Mag dat? Ja. Zeg, ja, je hebt iets als voor jij dit kan weten. Je hebt iets getekend. Tuurlijk. Ja. Iets getekend waar misschien een klein beetje belangrijk is voor jou. Ja, ja, dat klopt. Wat onderdeel uitmaakt van jouw leven. Ja, ja. Een groot onderdeel misschien zelfs wel. Ja, als je het ook kijkt, ja. Wacht. Kan je me even een envelopje geven? Dan kan ik daar even iets op zetten. Ja, de kaart liggen. Oké, okay, heel goed. Ik heb toch het vermoeden dat er zoiets binnenkomt. Je bent niet heel makkelijk te lezen, moet ik zeggen. Dat is bekend. Ja. Even kijken. Als jij nu getekend hebt, wat ik ook getekend heb. Mm-hmm. Heb je knap gedaan, hè? Serieus. Nou. Ik zeg, leg hem heel eventjes zo neer. Ja. René. Dat ben ik. Ik heb jou net iets op laten tekenen. Ja. Iets wat belangrijk is. Ja. Voor jou. Ja. Iets wat ik niet kon weten, tenzij ik weet wat voor jou heel belangrijk is. Ja, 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 ja. Maar dat kan nog steeds iets anders zijn dan waar ik denk. Ja. Mag je hand omhoog doen en dan gaan we eens kijken waar je erop gezet hebt. Het is een kop en school. Nee, nee, goed. Kijk, ik zag deze, was er een rond om te kijken, ik zag deze staan. Een hoed, dus ik dacht, hey, hoed. Ja. Oké, okay. Ja. Het is een hoge hoed. Ja, je moet hem inderdaad, ja, het is een hoge hoed. Oh, ik voel een probleem aankomen nu. Nou, René. Ah, kom op jongens. Oké. Okay. Nou, het is exact hetzelfde, zie. Ook nog goed. Ja. Dit is Steam 2.0. Ja, gaaf. Ja. Het is, Het is nu al een topper. Ja. Zonder dat we hem hebben laten zien nog, want hij kwam op de website vorige week. Meteen al mooi. 2 dagen uitverkocht. Ja. En we hadden al best veel, dachten wij. En we hebben een paar keer zelfs... We hebben ze niet meer. En afgelopen dinsdag toen ik bestelde waren ze er nog niet. En ik heb gevraagd, alsjeblieft, als het kan op de een of andere manier, regel er een paar. En ze hadden alle onderdelen in huis op dat moment toen. Maar ze zeiden, we hebben nog geen tijd om ze te maken. Dat komt pas woensdag of donderdag. Maar, verrassing, we kregen gisteren de levering en er zaten er toch een hele stapel in. Die hadden ze toch nog gemaakt.
top. Want het is, daarom kunnen we ook nu laten zien. Ja, het is gaaf. Ja, ja, het is heel clean. Ja. Is heel clean. Ja, eigenlijk hoef je er niet veel meer aan toe te voegen dan wat je net hebt gezien. Nee, het principe is, dit is zoals het zou kunnen gaan in het echt, zeg maar. Ja, precies, precies. We hebben niks weggelaten wat... Nee, dat kan ik niet. Nee. What you see is what you get. Dat is letterlijk zo. Ja. Je krijgt, laat het pakket even zien, je krijgt de doos. Nou, de doos een, alleen al is, die is super gaaf. De helft van de prijs. Ja, ongeveer wel. Nou, daar zit van alles in. Ja, want je gebruikt kaartjes natuurlijk. Je tekent op de kaartjes. Ja. Dus hebben we twee pakken, dat zijn heel veel kaartjes. Je tekent wel eens op het envelopje, omdat er niks schrijf is. Dus je hebt een hele pak envelopjes. Mm-hmm. Er zit een fortune telling fish bij, dat is voor een aparte routine. Er zit een lijmstick bij, ook voor sommige envelopjes dicht te maken als je dat wil. Dat is eigenlijk super compleet. De stift zit er ook bij trouwens. En een online video, daar staat hier de link van in het doosje. Dus in principe krijg je alles wat je moet weten. Ja. Ja. En dat ding kost €59 of €59,95, wat zei ik daar even? Ik had er net de laatste maand bijgepakt, dat stond niet op de planning omdat hij dan niet was. Ja, volgens mij €59, maar check het even op de website. Ja, nou ja, het is mind reading ten top. Ja, absoluut. Dus ik ga het even opbergen, zo. Gaat helemaal compleet. Steam 2.0. Yes. Op zijn Engels. Oké. Okay. Dan heb ik iets speciaals wil ik niet zeggen. Dat is een kaart met twee gaatjes. Een kaart met twee gaatjes. Een transparant buisje met een zilveren ring. Daar past die kaart precies op. Mag ik daar ook even kijken? Yes, dat mag. Hier heb ik nog zo'n dingetje, nog zo'n ringetje. Daar zitten twee pinnetjes op, daar twee gaatjes. Weet je wat? Ja? Zet hem in elkaar als je wil. Kun je wat in elkaar drukken. Ik wou zeggen, ik heb normaal niet zo moeite met het gaatje te vinden. Ja. Oké, let op. Als je die munten zou pakken, zijn gewoon 2 euro munten, kun je lenen van je wel uit het publiek. Die gooi je erin. Standaard, die kunnen er niet doorheen. Dat zou knap zijn als het wel het geval was, overigens. Ja, nee, toch? Dat kan niet. Maar, stel dan voor dat je die munten erin zou gooien. Mm-hmm. En je gaat ermee schudden. Gaat één munt, gaat er doorheen. Uh-huh. En wat blijft er dan over? Dan blijven er uiteraard 3 over. Nog een keer, let op. 1 munt. Oeh, wel gaan erin. 1. 2. 3 munten gaan erin. Als je schudt, gaat er een tweede munt doorheen. Dat is op zich wel verbazingwekkend. Zullen we nog een keer doen? 1 munt. Graag. 2 munten. En de derde munt gaat er doorheen. Dat is toch vreemd, zou je zeggen? Ja, dat is best vreemd. Zelfs als ik die laatste munt in mijn zak stop, dan nog gebeuren er vreemde dingen. Want als je dan schudt, komt hij er nog terug in, zie je? Dat is toch raar eigenlijk? Ik vind dat bijzonder. Ja, ik snap er heel niks van. Nee, heb je enig idee hoe dit werkt? Ja. Ja, ik ook op batterijen, weet je dat? Je ziet het bijna, ik zal even tikken, wachten. Zie? Hij werkt op batterijen. Maar dan mag ik eigenlijk niet klappen. Dus het gaat helemaal automatisch. Nee, dit is Goldiplex. Heel oud product eigenlijk. We verkopen natuurlijk een ander jasje met helemaal uit aluminium. Maar dit is eentje, is wel mooi, met een speelkaart ertussen. Speelkaart is echt dicht. Zit geen deurtje, klepje of wat dan ook in. Makkelijk te vertonen ook. Ik heb inmiddels een instructievideo opgenomen. In Nederlands. Dus als je dit koopt, krijg je dit. Het werkt niet, zoals ik dacht. Dit met dit krijg je. Plus een Nederlandstalige instructievideo. Als je een batterij wil gebruiken als finale, dat kan. Pak je batterij. Wil je geen batterij gebruiken? Doe je het niet, wat je wil. Munten pak je van jezelf, 50 cent, 1 euro, 2 euro's. Nou, kost €31,95. Dat is wel een leuk ding. Ja, zeker leuk. Je gaat het zeker veel verkopen, daar ben ik van overtuigd. Want het vorige ding we hadden, wat erop leek, daar hebben we ook heel veel verkocht. Okay. Dat heette trouwens de Crazy Coin Funnel. De andere. Heb je nog iets? Ja. Ik heb iets. Een nieuwe DVD. Van Morgan Strabler. Voor degenen die zijn werk kennen. Allemaal mentale dingen doet hij. Zet ik natuurlijk touches precies, ook heel precies. Veel. Allemaal echt verbluffende dingen. Ja. Mindfuck, laten we het een beetje noemen. Toch wel ook wel. Ja, dat mag best wel even, ja.
En hij heeft een nieuwe methode ontwikkeld. Of een methode, je leent de toestel van een toeschouwer. Telefoon bedoel je? Telefoon, ja. Okay, ja. Telefoon. En daar maken ze een foto mee van jou samen met haar of hem van degene van wie je het toestel geleend hebt. Dus de andere toeschouwer maakt een foto van jou twee? Precies. Oké, okay, ja, ja. Oké. Okay. Dan gebeurt er iets heel bijzonders. Want als ze de foto daarna bekijken, dan sta jij niet meer op de foto. Je bent never there. Je was er niet. Vandaar de DVD. Je was er nooit, nee. Oh. Maar, ja. Nou, ik heb deze DVD niet gezien, jij wel. Ja. Dan moet je waarschijnlijk de foto bewerken dan. In het dinges, moet je hem bewerken? Nee. Oké, okay, dus het is geen speciale app? Nee. Het is het normale. Je geleend toestel, je hebt een geleend toestel. Het is een normale toestel-app. Ja. Nou, je begon net over Psycho Genetic Touches. Ja. Dan heb je heel veel, laat het even, audience management nodig. Ja. Nou, daar komt hier ook wel bij kijken. Oké. Okay. Dus je hoeft niet vingervlug te zijn bij deze truc. Maar je moet kunnen kletsen. Je moet goed kunnen kletsen en ja, in kunnen spelen op je toeschouwers. En een situatie naar jouw hand zetten. Maar goed, je bent ook klaar dus. Maar gaaf ding. Ja, is het zelfwerkend dan? Nee, het is niet zelfwerkend. Je moet echt wel zelf je best doen om het te laten slagen. Nee, het is absoluut niet zelfwerkend, nee. Nee, oké. Okay. Het enige wat... Nee, nee. Ja, ik bedoel, er zijn veel trucs dat je denkt, en je leest het ook, dat is met de filmpjes tegenwoordig ook, het ziet er allemaal heel mooi uit. Maar het is niet zo dat jij zegt, maak een foto van ons, de toeschouwer maakt de foto, ze bekijken hem meteen en je bent weg. Dat is dus niet het geval. Dat is wel het idee achteraf van de toeschouwer. Als zij daarna aan haar andere vriendin vertelt wat er net gebeurd is, dan zou ze als goed is dat verhaal moeten precies vertellen. Ja, precies. Dat is wat ik wil duidelijk maken dan. Ja, ja, maar dan moet je dus wel met audience management zo precies neerzetten. Ja, ja. En het is goed te doen. Scène creëren. Ja, dat staat er wel duidelijk op allemaal. Ja, heel duidelijk. Ja, Sense Mind doet alles wel duidelijk opnemen altijd. Ja, dat klopt. Uitleggen, dus, dat klopt. Maar dan filmpjes zijn, met alle respect, ook vaak wel misleidend. Mooi. Ja, het is vaak misleidend. Wij krijgen daar ook wel vaker opmerkingen over. Daarom behandelen we ook regelmatig Sense Mind producten en vertellen we ook hoe de vork in de steel zit, laten we het even zo noemen. Niet tot in de kleinste details, maar wel wat je kunt verwachten als je iets koopt. Dus het is absoluut een gaaf product. Ja. Er is ook niks mis mee, helemaal niet. Maar het is niet... Ja, het gaat niet vanzelf. En dat vind ik wel belangrijk om... Het gaat zeker niet vanzelf. Oké. Okay. Nee. Maar... kijk. Je moet het gewoon oefenen. Zoals je elke truc moet oefenen. Dat is ook zo. Maar zo moet je dit ook een keer oefenen. En het zal misschien de eerste keer misgaan. Of de mensen het wellicht in de gaten hebben. Maar als je naar de demo's kijkt die ze dus op hebben genomen van Morgan Strebler op straat, waarin hij deze truc doet. Je moet die reacties zien. Ja, maar dat is toch ook zo? Maar dat is toch ook zo? Kijk, Psycho Kinetic Touches. Hij heeft een DVD Touch, heeft hij. Ja. Nou, dat is ook... Laat ik het zo zeggen, als ik hier een stapeltje mocht maken van DVD'tjes, waar ik mensen mee zou willen verbazen, waar ik me volop zou gaan storten om dat te leren, om mensen echt omver te blazen, dan zou hier in ieder geval, dan, deze zou erbij kunnen liggen, laat ik het zo zeggen. Daar zou voor mij Touched laten op liggen. Daar zou Ice Cold op liggen, Cold Reading. Dus, en dan misschien iets van Metal Bending nog. Nou, en als je die drie dingen hebt, of die vier dingen, jongen, dan, als je dat op je publiek loslaat, zitten op de vloer gaan. Dan doe je zoveel dingen. Ik bedoel, je laat mensen dingen voelen die er niet zijn. Je laat dingen voelen die je bij een ander toeschouwer toepast. Je laat bestek buigen bijvoorbeeld. Vervolgens neem je een foto waar je jezelf even laat verdwijnen. Ja. Met hun telefoon, ja. Het houdt een keer op bij de mensen. Dat ze denken, wat is dit? Voeg dan misschien nog de EVP aan toe. Dat je een spookstemmer op de telefoon nog opneemt. Dan is het feest compleet. Ja, dan is die zaal gegarandeerd leeg. Omdat de mensen gewoon wegrennen van angst. Ja. Van angst. Nee, dat is wel een cool ding. Ja, zeker. Okay. En quanta costa? Never There kost €26,50. Dat is een Sense Mind prijs. Ja. Prijs. Oké. Okay. Dan een hele oude truc. Terug in de handel. Nou, we hebben natuurlijk een voorraad.
Eén spel kaarten. Ver? Ja. Mensen zeggen wel eens, ja, maar wacht even. Nee, 52 verschillende. Kijk, ja, ja is het ook maar. Dat je dus knap dat je het zo snel kunt zien, maar het is ook zo. Ik zou jou willen vragen om één willekeurige kaart in gedachten te nemen. Ik ga je het laten zien. Neem een kaart in gedachten, willekeurig. Heb je er eentje? Ja. Alright. Als ik zeg rood, dan zit ik een hele tijd in de goede richting. Zie? Sterker nog, niet alleen rood, nee, maar als ik het over de kaart, ik heb het over de kaart. Ja, hè? Ja. En als ik zeg dat je een hoge kaart hebt, klopt het ook. Dus ja, zie je. Ja. Sterker nog, zelfs een plaatje. Dat is goed, het is een plaatje zelfs. Want jij hebt Ruit Koning. Ja. Ja, dat is waar. Echt? Ja. Nou, dat is dus het Mind Power Deck. Jij had Ruit Koning. Alright. Het Mind Power Deck. Okay, Mind Power Deck. Je moet even. Is. Ruit Koning. Ja, het is een heel gaaf effect. Ruit Koning overigens. Heel gaaf effect. Van John Kennedy. Zeker niet nieuw. Ik weet niet of er een jaar al op staat. Nee, niet eens. Maar volgens mij, ik denk zo 2005 of zoiets. Dat misschien nog wel eerder. Heel sterk. Potverdikkie nou. Ja, je moet daar ook wel mee gaan werken. Hoe meer je dit gaat doen, hoe beter je erin wordt. Het is niet zelfwerkend, maar ook niet gigantisch moeilijk. Maar ook hier, ik zei, het is geen audience management, maar het is wel, je moet dit leren door het vaak te doen. Klaar, zo is het gewoon. Hier was laatst, Matthew Wright was je laatst, voor een lezing toevallig. Die gebruikte dit deck voor een andere toepassing. En zei iedereen, heb je het Mind Power Deck? Ik zeg, nee, het is uitverkocht, maar ik zorg dat ze weer komen. Nou, het is er weer. Ja, heel tof. Het is een compleet speciaal geprint spel. Dus niet dat je denkt, waarom moet ik dat spel hebben? Het is echt, elke kaart is speciaal ontworpen. En in bicycle uitvoering, vroeger was het niet een bicycle, was het een of andere vage uitvoering. Wat ik wel vind, is als je de kaarten koopt, ze zijn niet zo glad als bicycle kaarten. Dus als je het gaat uitspreiden, heb je allemaal blokken. Vaak. Okay. Deze ziet er heel mooi uit. Waarom? Ik heb er wat kaartenpoeder, fanning powder, artikel nummer 1041, 4 euro, potje, tussen gedaan en dan lopen ze als een trein. En misschien komt het omdat het speciaal gedrukte kaarten zijn, dat ze daardoor iets anders zijn, weet ik niet, maar dan heb je echt ook een soepel spel, want het is wel mooi, is een beetje mooi uit kunt waaieren. Dus het Mind Power Deck, ik spreek even, Mind Power Deck kost, wacht, staat hierop? Nee, Mind Power Deck kost €52,50. Krijg je compleet met het spel, instructies, in het Nederlands en ik heb even kijken hier, tegenwoordig zit er ook een link in, maar die link stuurt je naar de gloednieuwe Engelstalige instructies van John Kennedy. Die zaten voorheen in de doos, maar die krijg je nu via een link. Ja, wij doen er ook alles in het Nederlands bij, dus ook wel handig. Maar kun je ook, kijk nou deed het voor mij alleen, ja. Maar stel voor zitten 2 of 3 mensen aan de tafel. Dat je meerdere mensen kunt doen? Ja. Dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Ja, kijk, de kans dat mensen dezelfde kaart kiezen is sowieso aanwezig, want je hebt 32 kansen. Maar mensen kunnen allemaal verschillende kaarten kiezen. Maar ik zou bij één houden. Maar in theorie kan het, ja hoor. Maar ik zou bij één houden. Daar is het eigenlijk op gemaakt. Het Mind Power Deck. Nou. Nee. Hebben wij nog iets? Nou, ik heb als laatste. Het is een hele lijst vandaag, jongens. We hebben een hele rij. Aan mijn kant nog een deck kaarten. Er is. Op de mat, ik heb hem even ook boven op de camera zien. Geen truc verder. Maar een deck kaarten van Jim Lim. Wie kent het niet? Hij heeft zichzelf op de boer gezet. Ja, dat is toch fantastisch. Of de joker geweest. Dat is wel een mooie. Wel een mooie aas deze trouwens ook. Wel, Jimmy. Ja. Ja, goed. Dus een eigen ontwerp. De achterkant. Het zijn wel mooie kaarten. Hij maakt wel mooie dingen hoor. Ja. We zagen ook een Blackpool, uiteraard. We hebben weer Blackpool. Staat hij ook in de bar. En ik heb zelf toevallig zijn close-up echt gemist. Helaas, door een foutje. Maar de mensen die dat gezien hebben, en dan praat ik over professionals, die zeiden echt: we hebben al veel gezien. Maar wat hij deed is echt gewoon niet normaal. Nou, en als professionals dat zeggen, dat ze het allemaal niet kunnen verklaren, dat zegt toch iets. Ja. Want ook de producten die hij uitbrengt, zijn toch wel goede dingen.
je moet vaak wel een hoop prutsen om die dingen zelf te maken, die gimmicks. En ik wil niet zeggen dat de gimmicks altijd even wauw zijn qua, nou, qua kwaliteit. Laat ik zeggen, ze werken wel, maar qua kwaliteit. Maar als je ziet wat hij daarmee doet zelf, nou, dan ja, dat overtuigt je wel dat het absoluut kan. Ik vind het een hele mooie kaart. Ik vind de doos ook mooi trouwens. Ja, deze is een mooie kaart, ja. 1325. Ja, 1325. Mooi. Dat zijn ze voor jou. Shin Lim Deck. Yes. Ik heb nog een laatste. Ja, okay. Die kan ik je niet echt laten zien. Zullen we over de half uur heen gaan dan, denk je? Nou, dat weet ik eigenlijk niet, maar die kans is aanwezig. En dan hebben we nog genoeg bewaard voor volgende keer. Nou, we moeten er één keer inhalen. Dit is een deck. Ik zal even uitspreiden. Dat zijn 50 verschillende objecten, afbeeldingen. Ja. Objecten. Echt totaal verschillend. En dit deck is ontworpen met een aantal doelen. Het is namelijk zo dat in principe mag iemand bijvoorbeeld een afbeelding bekijken. Mm-hmm. En dan weet jij welke afbeelding dat ze bekijken. Nou, ik kan dit nu niet laten zien. Daar houdt in, je moet in je hoofd even weten welke afbeelding dat er allemaal in zitten. Er zijn er 50. Ja. Die heb ik niet even net snel van buiten geleerd. Nee, maar, ja, ga verder. Maar er is wel een heel simpel systeem. Okay. Want elke afbeelding heeft logica. Okay. Dus je weet welke kaart waar hoort. Mm-hmm. En na een tijd weet je ook wat erin zit. Mm-hmm. En zonder het heel veel uit te leggen verder, kun je kaarten hebben een getal. En ik zal een paar voorbeelden geven. Dit is 50. Waarom? Want dit is een halve dollar munt. Die is 50 cent. Oh zo. Een piano heeft 49 toetsen. Dit lijken op 8. Als je het zo bekijkt, dat is een 8. En zijn er 4. Dat is 48. Nou, ik pak een hele andere. De aarde is rond. En als je eromheen gaat, is de omtrek 40.000 kilometer. Dat is geen grapje. 40 is het. Nee. Ik weet al wat. Dit is kaart nummer 29. Er zijn 2 latten horizontaal en 9 latten verticaal. 2 en 9, 29. Dit is 28. Want dit lijkt op een 8 en het zijn er 2. 2, 8, 28. Dit lijkt op een 7. Maar dus, dit is een beetje in de vorm van een 2. 27. En zo ga je door. Ik weet er al best veel eigenlijk, als ik het zo zie al. Nou, 13e kat, de 13e. 12, staat op 12 uur. 11. Even voor het idee dat het niet heel moeilijk is. 10, dit lijkt op een 1 en een 0. Ja, ja. 9. Ja. 8. Ja. Nou, 7. 6 kanten heeft een kubus. 5 vingers. 4 poten. 3 hoek. 3. Een 2. Ja. Eén ding. Maar voor het idee. Weet er een paar. Toch weet ik er ook wel veel stiekem. Ja. Maar ik wist het niet allemaal. Dus daarom durf ik het even niet helemaal te doen. Okay. Maar kijk, ik kan ze wel terughalen. Maar stel voor dat jij ergens een stapeltje. We kunnen voor de grap even proberen hoor. Puur voor het idee. Maar als het misgaat, ligt het eraan dat ik dit niet heb geoefend. Pak even een stapeltje af ergens. En wat je zelf wil. En bekijk even naar de onderste kaart van jouw stapeltje. Ja. Heb je gezien? Okay. Leg me gewoon terug. Oké. Okay. Maar je hebt het niet in de camera laten zien, hè? Nee, hè? Nee, maar nee. Hij ligt nog. Oké, hij ligt nog. Pak een stapeltje even af en nog dan, dat je het zou kunnen laten zien. Want ik zou zeggen. Even laten zien. Ja. Mag, ja. Ik zou zeggen. Ja. Dat zal dan niet waarschijnlijk. Dat jij het zwaard hebt laten zien. Nee, hè? Daarom, dat kan ook niet. Ik weet niet welke dat wel is, maar dat heeft met logica te maken. Wat had je wel? Oh ja, zie je, dat is toch andersom. Ja, dat is even. Je hebt verschillende mogelijkheden. Nou, je kan. Vet. Het idee. Ja, dit ging niet fout omdat het truc niet goed is, maar dat heeft met het systeem te maken. Je kunt op diverse manieren rekenen, ja. En ik gokte even dat het zo was, maar het is niet zo. Dit is een leuk ding. Ja, dus in principe, als je. Ach, natuurlijk, ja. Dat was ik heel stom dat ik heb gedaan. Ik heb verkeerd om. Ja. Ik weet waar de fout zit nu. Als je hier iets zou pakken bijvoorbeeld. Je zou hier spieken. Mm-hmm. Ja, heb je gezien? Mm-hmm. Ik heb alleen geen idee wat hierbij hoort. Het enige wat ik kan zeggen is dat het afbeelding is. Die hoort bij 27 normaal. Het klopt, want dat had ik straks over. Dat is 7 en de 2.
Zie je? En zo die volgorde moet je weten. Ik wist net wel dat het 27 was, maar ik wist nu even niet dat het de bijl was. En dan moet je gewoon, ja, ik denk als je een paar keer doorkijkt dat je het weet. De kaarten zijn gemerkt, dus dan kun je het aan zien. Ja. Ja, en je kan aan deze kaart zien welke dat hier ligt. Dus je kunt de toeschouwers mogen gewoon couperen als ze willen. Je kunt het vol shuffle doen nog en dan weet je het allemaal. Maar het kan ook zo zijn dat toeschouwers een kaart bekijken, terugleggen. En dan zeg jij, zegt hij goed? Ja, dan zeg jij exact op de hoeveelste plek dat die ligt, bijvoorbeeld. Ja, je dus je hebt meerdere mogelijkheden mee. Je kan hier zoveel kanten mee op. Ja, je kan heel veel kanten mee op eigenlijk. Het is van Astor, een memorized deck. Ja, ook goed gemaakt, mooi gemaakt, er is echt over nagedacht. Ik kan er zo niet een hele routine mee laten zien, maar mensen die zien wat dit is, die snappen zelf wel wat ze daarmee zouden kunnen, zeg maar. Ja. Er zit overigens een hele instructie-DVD bij. Er zit ook een chart bij, die ligt hier even niet. Die ligt bij de demo-balie, voor het geval dat ik dat zou willen laten zien. Daar staan namelijk alle kaarten op benoemd. Dus daar heb je een soort speakbriefje, als je dat zou willen, om ze van buiten te leren. Ja, het enige wat je even niet moet doen is schudden, maar ja, dan zit het echt door elkaar. Ja. Ja, dan leg je ze op volgorde. Je legt ze heel snel op volgorde. Want ze zijn gemerkt op de rugzijde. Je kunt precies zien welke kaart welke is. Dus dit is het Memorized Deck. Kost cool. $35,95. Cool. Dan een paar dingen nog. 20 maart is er. Ik zal het even misschien zo neerleggen. Kun je bovenop de camera zien. 20 maart is er in Geel. De 31ste grote prijs van Vlaanderen. Dat was voorheen was dat een 1000 euro toernooi. Amai. Altijd. Amai, zeker. Amai. Top. Hele nieuwe stijl. Afgelopen jaren kwamen er steeds minder bezoekers. Er zijn wat koppen bij elkaar gestoken om te kijken waar dat dan zou kunnen liggen. En ze gaan nu een hele nieuwe stijl. Er is lekker eten beschikbaar. Ook je kan frietjes en zo ook krijgen de hele dag. Dus je kunt ook goed eten daar. Er zijn dealers. Er is een lezing. Er is een veiling. Concours. Open podium. Dus er is echt van alles. Entree hoef je niet voor te laten. €20. Op 20 maart in Geel. Deuren gaan open om 9 uur. En de dag zelf duurt van 10 tot half 6. Wij zijn ook bij de grote stand. Als je zegt, René of Mark, breng iets voor me mee. Want ik wil iets speciaals zien of kopen. Even een mailtje, even een telefoontje. En wij brengen het voor je mee. Voor meer informatie, www.magicvictoria.be. Ik zet die ook even neer. Magicvictoria.be. Yes. Een aanrader. Wij komen al jaren, ik geloof misschien wel 12 of 13 jaar. Misschien wel langer nog. Het is altijd heel gezellig. Echt een aanrader. Alright. Dat één ding had ik heel graag laten zien. Ja. Yeah. En dat is de Lynx Smoke. Maar die kan ik nog niet laten zien. Waarom niet? Omdat die komt pas dinsdag binnen. Ai. Het is echt... Ja, ik heb het in Blackpool gezien. We kregen een maand geleden de aanbieding met, om die dingen te kopen. Ja. Yeah. En ik zeg, het is leuk, maar ik wil het eerst even zien. We moesten toch een groot aantal kopen. Dus ik dacht, nou, eerst even live zien, dan kopen. Ja. In Blackpool heb ik ermee gespeeld, heb ik het gedragen en alles. Het is echt vet cool. Het is ongelooflijk gaaf. Wat krijg je namelijk? Je kent waarschijnlijk de Vapor of de Pure Smoke of andere rookapparaten. Mm-hmm. Waarbij je een kastje hebt waar je moet drukken met een slangetje en een accu en een stift en noem maar op. Nou, Lynx Magic heeft nu een horloge uitgebracht. Voor linkerarm. Waar je normaal op je horloge draagt. En daar zit alles ingebouwd in het horloge. Complete rooksysteem. Het ziet eruit als een normale horloge. Zwarte wijzerplaat, zilveren wijzertjes. Het loopt niet. Hoeft ook niet. Want het kan ook niet, want het horloge zit vol met technologie. Er zit een klein drukknopje op je bandje. Laten we de vorige keer ook zien. En als je daarop drukt en je hebt de timer van tevoren ingesteld. Dan bijvoorbeeld op 10 seconden of 20 seconden. Je drukt erop ongemerkt niet zo. Maar je zegt tegen de mensen, ik heb bijvoorbeeld een munt. Let op, zo meteen. Je drukt op een knopje. Of houdt hem even tegen je lichaam, of wat je dan ook doet om dat te doen. Ja. Het horloge geeft een vibrering signaal en dan weet je, oké, de rook komt eraan. Mm-hmm. Je legt bijvoorbeeld een munt op je hand en je doet dit. En door de ventilator die in het horloge zit, blaast hij de rook, dus het komt er niet uitgevallen, blaast hij de rook echt ver. Dus je kunt echt dit doen en de rook die komt echt compleet uit je hand. We laten het filmpje al een beetje draaien. Nou, die gaan €399 kosten, de horloge. Goedkoop, maar jongens, dit is echt professioneel spul. We hebben veel vapers verkocht en vaper is ook leuk, maar toch kan dit lang niet tippen, vind ik, qua kwaliteit wat ik heb gezien, aan de Lynx Smoke. Dat is veel, veel gaver.
Het is ook gewoon... En korte heel, mouwen. Je kan korte mouwen. Geen slangetjes. Geen 50 dingen opladen. Het is een oplaadbare accu en die houd je hangt aan klaar. Bij de Vapor moet je en de afstandsbediening en het kastje en de stift. Allemaal niet erg, dat kan allemaal. Maar het kan zoveel makkelijker. Ja. Dus we hebben een speciale voorinschrijving tot en met maandag. In plaats van 399 voor 382,50. Scheelt toch weer 17, 16,5 euro, zeg maar. Dat wel. Maak daar gebruik van als je wil hebben. Je kunt ons vertrouwen. Het is echt een heel gaaf ding. Geen verkooppraatje. We hebben het met eigen ogen gezien. En er komen er een heleboel aan. Ik vind het wel genoeg. Ik ben benieuwd hoe lang deze update gaat worden. Maar ik ben in ieder geval, benieuwd naar, ja. Ik denk wel ergens rond de 3 kwartier, vrees ik. Zoiets. Volgende keer beloven we dat we het korter zullen maken. Maar omdat we het even de vorige keer niet waren, hebben we een heleboel dingetjes die we wilden laten zien. Ja. Volgens mij zijn we niks meer vergeten. We zijn niks vergeten. We hebben even geen nieuwe mystery item van de maand. Daar hebben we even niet aan gedacht nog. We hebben zoveel andere dingen nu. Dus deze maand slaan we even over. Weet je wat? We laten de spelling bee van vorige maand nog even doorlopen. We hebben er nog een paar. Top. Dus dan maken we ook gewoon een mystery item voor deze maand van. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Doei doei. Ah.